down, got the flavor that you love to hear. Throw your hands up in the air, cause we up in here. Boogie down, got the flavor that you love to hear. Throw your hands up in the air, cause we up in here. Flavor, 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 flavor. Oké, laten we eventjes een beetje gaan praten over het projectje Find My Way. Wat was jouw rol in het project Find My Way? Nou, ik had de eer om inderdaad met jouw project daar tegenaan te bemoeien en een beetje erbij te hangen. Jij vroeg mij inderdaad van, Edwin, zou je me kunnen helpen met wat dingen? Nou ja, goed, ik vroeg wat ik moest doen. Jij zei van, nou, misschien kan je een beetje helpen met het arrangeren een soort van. In de basis voornamelijk een beetje met de vocalen. Ja. Nou, dat hebben we als eerste gedaan. En vervolgens hebben we dus zeg maar alle tracks die jij gemaakt hebt, die hebben we overgebounced in mijn studio. Ja, en toen zijn we eigenlijk aan het arrangeren gegaan. Toen hebben we weggelaten wat we weg konden laten. Ja, en vervolgens eigenlijk aan de hand van jouw aanwijzingen hebben we alle songs een plek gegeven. En gemixt eigenlijk. Ja. Ja. Als ik wat vergeten ben, moet je het zeggen. Want... Nee, dat was het zeker. Ja. Dus het is inderdaad, vooral met de hooks, inderdaad, de zanglijnen. Daar hebben we heel veel aan gehad. Ja, thanks. Ja, ja, we hebben eigenlijk gewoon, jouw zanglijn hebben we gewoon gebruikt. Ja, we zijn er niet vanaf gegaan. Ja. En daarna kwam er een hoop editwerk, inderdaad. Ja, ja. Nou, ik vond het te gek om het om te doen. Want behalve, ja, het was best wel wat uitzoekwerk. Maar je hebt gewoon met echt hele toffe muzikanten gewerkt. Ja. En die vibe waar je mee... ook naar mij toe kwam, die hoor je gewoon, die ademt, die hele EP ademt dat uit. Ja, dus die, weet je, die muzikanten ook, je voelt die liefde, je voelt, je proeft het, je ervaart het, weet je. Dus, ja, klopt. En daarom deed ik het ook met heel veel plezier gewoon, weet je wel, want thanks, het is man. Gewoon heel goed gedaan. Ja. Dus echt, uiteindelijk ben ik ook heel blij en trots op Find My Way. Flavor.